Ingeborg, tot slot. Zullen wij nog één keer dat liedje doen? Terug naar die tijd van Stef Bos en jij. Ik ben dan jouw Stef. Ja, fijn. En dan ben jij de Ingeborg. Wacht even, wacht. Ik zit nog niet eens achter de piano als Stef Bos. Dan begin je al. Ik ben dus Stef Bos. Stef Bos, Waar is het de microfoon? is allemaal goed tussen ons nu, hè? Ja, dat weet ik. Dat heb je al heel duidelijk gezegd. Ik ben Stef Bos. Ik ben dus Stef Bos. Ik ben, jij bent de handen van Stef Bos. Zeg maar naar beneden. Naar beneden. Hup, zo. Zeg, zat hij nog niet achter de piano, toch? Of? Zat Stef Bos hier achter de piano? Ja. Okay. Ik zie je voor me, met mijn ogen dicht. Ik kan je voelen, met mijn hart op slot. Ik hoor je praten, maar je bent er niet. Je bent er niet. En ik voel me verloren als ik jou moet verliezen. En ik blijf van je dromen, want ik kan je niet missen. Ik kan je niet missen. Door de wind, door de regen, dwars door alles heen. Door de storm, als in alles betekent. Door jou ben ik nooit alleen. Geef een hartelijk applaus. Ingeborg, Lise de Bo en Barbara Gertz.